hobby is de modelbouw. Ja. En dat is daar ben we dus er ook mee bezig. En wat maakt je nou vooral? Wat me voor honden komt. Nou, ik ben nu in mijn vliegtuig aan de gang. Hier staat nou een DAF. Die is eigenlijk in aanbouw. Nou, hier staat niet en dat is de 104. Die is eigenlijk in aanbouw, die is nog spuit klaar. Maar het zijn altijd vervoermiddelen. Grote vervoermiddelen, dat is wel zo. Ja, boord en vliegtuigen, ja. Het gekste vervoermiddel, dat is het de vrouw. Dat had de vrouw, ja, dat had de vrouw. Ja, ja. Dat inderdaad. Maar die ging nog net in de modelbouw vinden. Nee, dat lukt me net. Nee, inderdaad. Ja, maar succes, nee. Misschien kom ik er mooi nog eens voorbij. Ja. Nee. Want dat was jouw idee, hè? Dat zei hem. Dat is mijn idee, ja. Ja. Dat leek eerst heel vreemd. Ik denk, wat dat voor ding is, Ja. wat ik daar maar maat, Ja. zo net weten. Dat was echt een idee van hem. Ja, dat was een idee van hem. En toen zei ze van, nou, ga er maar even op voort. Ja, ik denk, hallo. Als ik hier op de kop en dan laat ze ze alle keer. Nee, ik er niet. Nee? Nee, Je dwang het eerst net om? ik dwang het eerst net om. Maar uiteindelijk heeft hij die stap zet. Uiteindelijk wel, ja. Uiteindelijk moest ik wel. Van hem? Van hem, ja. Ja, ben je ook zo dwingend? Nou, als je die oorfiets die we hier nemen, dan kun je het waar denken, nou, dan kun je dat niet meer de meisje op te lappen, maar dan blijf je bezig. Ja. Nou, en toen hadden we daar dus heen geweest en toen zei die man, nou, dan gaan we naar huis en klaar ik maatje dit ding wel klaar en dan zet ik hem wel bij hem del. En dan probeer ze het maar. Ja. Nou, zaten we door dat dingje komen. Ja. En nou ja, goed, en toen eerst, nou ja, toen woonde mijn vrouw nog net. Nou, toen had ik voor de keuze zetten, dus of deze, of ik knip alle spijken uit die oren bij en dat mag. Nou, en toen had ze dat apparaat gespijkt en ja, daar is het. Nou ja, nou was het apparaat net weer kwijt. Dit is hem. Dit is hem. Dit is de fiets. Wat een apart ding. Ja, dat is zeker een apart ding. Ik ga er gewoon tussen. En dan zet ik voort op het traper. En dan spring ik omheen en dan fiets ik voort. Ja, hoi. Dat is mijn dochter dus. Die wil ik even op hier. Oh ja. Dus dat is de dochter. Ja. En wat fiets voor de fiets van die mem? Wat cool. Hij is een paar keer omvallen, maar ik ben zelf er net vallen. Oké. Bij mij. Dus dat scheelt dan heel stuk. En hij zou er al op fietst? Ja, En hoe ging dat? wel best. Oké. Daar was er net heel warm of koud van. Nou, ze zijn nog jong, hè? Ze kunnen nog op een gewone fiets en dan springen ze volle gauw op. Dus als je wat ouder bent, dan wil je wat kabindiger. En dan is dit makkelijk. Dan is dit makkelijker. Kusje. Ja, daar komt. Daar komt. Oh, de één kusje kan ik niet hebben. Kusje. Kusje, kusje. Kijk, best geen kusje. Nou, als je hem vasthoudt, krijg je ook een kusje. Ja, ik geloof wel. Ja. Maar ik heb begrepen, je krijgt altijd van prottenspeel gratis. Ja, ik krijg een heel soort gratis. Wat hebben we hier in de tuin? Ja, gratis allemaal gratis gekregen. Zo. Die emmertje, ja, alles hebben we gekregen. Die stenen gekregen, emmertje gekregen, die tonnetje gekregen, dit hebben we gekregen, planten gekregen. Dus die paardenstront hebben we gekregen, dit hebben we gekregen. Die boom heeft gratis gekregen, die hand heeft gratis, die tafel gratis gekregen, die dingen al wat. Die schommel zo even gratis gekregen.
Dat die doek heb ik nog, alles heb ik gratis gegeven. Wat er hier in huis staat en zo, dat die klokjes allemaal zo, heb ik schoongemaakt, ik heb het allemaal gratis gegeven. Maar waarom krijg je ook van alles gratis dan? Nou, ik weet niet zo, die mensen dan wel die het spullen kwijt. Die soort zonder om die dingen in de container gooien op stot. Nou, die zei, ja, Jan kan dat wel gebruiken. Oké. Nou, en ik maak er schoon en dan hou ik allemaal zelf. En je bent maar gek van tegels, hè? Ja, ik wel zo. Dan hoef ik zelf niets aan zeggen en hout te kopen. Hout kost ook duur. Ja. Ik doe mezelf heen een mooi stenen muurtje van maken met tegels. Dat verrot nooit. Nee. Dan sta je van de zomer, zal zeggen dat komt de plantjes overheen. Heb ik de mooiste tuin van de Delle. En heel ik werk? Nee, ik ben huisman. Huisman? Ja, Oké. gewoon huisman is dat. Ik doe van alles, een beetje dat in huis al in stof en zo netjes voort. Ja. Ziet er al netjes uit. Ja. Ik kan dan elke 5 minuten en 1 seconde mensen in huis nemen. Ja, ja. Is hartstikke schoon. Ja, dat mag ook wel. Dat mag ook wel opnemen hoor. Je ruim ik zelf wel op huis. En waarom heb je hier een pop? Deze is van mijn dochter. Oké. Die was een ukkepukje zo. En dan, dan vertel ik het erbij hoor. Ik schaam er ook niet voor. Ik zeg het eerlijk zo wat met mijn recht en mijn hart komt. Ik ben gescheiden. Ik moest kiezen. Dat ik bij mijn vrouw blijf Ja. of bij mijn dochtertje. Oké. Nou heb ik mijn dochtertje gekozen. Mijn dochtertje. Mijn dochtertje is een klein beetje geestig en gekept zo van baby af. Nou, ik zou ga jij me weg en hou ik mijn dochtertje. Maar jouw vrouw wil dan niks weten van Nee, jouw ik wil dochter? helemaal niks weten zo over Jantine nog. Oh. Helemaal niks, ik met Jantine voor goed doen. Wegdoen of zo'n samenleven. Ik zei, het spijt me wel, ga jij me weg, hou ik Jantine. Nou, iedereen was dik tevreden, de rechter was dik tevreden, de kinderbescherming was dik tevreden. Zo ben ik de voogd over Jantine Bijker. Ja. En nu is het in die meisjes zo dat een jaar of 30, dan kende van alles het werken, een vriend en zo. Oké. En van alles gaat op vakantie met je vriendje zo. Dat zit nog steeds in te huis allemaal. Jantine belt me altijd op. Dus ik hier nog goed. Ja, dat gaat prima. Ik had heel goed contact. Mooi. Jantine zegt altijd, wie aan Jantine komt, komt ook aan de vader. Maar dus jij bent wel tevreden verder? Ja, ik ben al zo dat en ik heb met mijn hele buurt en in alle kopen wel best wel opschieten en zo. Mooi. En ja, ik heb een mooie televisie zo, ik kan Ja? 1000 zenders krijgen, ik ken Friesland, dus kijk ik ook elke avond naar. Nou. Ik ben Friesland, zo, top. Vind ik ook hartstikke mooi programma. Mooi. Nou, wij vinden jou top. Ja, dat is hartstikke mooi. Zo.